Goedenavond, het is alweer het gesprek van de dag. De hitte en de aanhoudende droogte. Je zou denken, perfect weer voor de wijnteelt. Maar deze temperaturen zorgen ook bij wijnboeren voor onzekerheid. Tussen de 34, 36, 37 graden, ja, en dan wordt het toch wel kritisch. Dat worden dus spannende dagen voor wijnboer Ruud Verstegen. Maandenlang is hij op zijn landgoed bezig geweest om zijn druiven op de juiste smaak te krijgen. Het moment waarop de nieuwe hittegolf zich aankondigt, kan niet slechter. Met name de druif, die is net eigenlijk op de eindfase dat hij begint af te rijpen. En dan is hij eigenlijk het zwakst. Hij heeft de laatste weken heel weinig regen gehad. Dus de bodem die is wat droger dan normaal. Dus het reserve aan water om te verdampen, dat is beperkter. En dan zie je gewoon dat die druiven bij 35, 36 graden eigenlijk te warm krijgen. Want die druif zelf, die wordt nog eens een graad of 5, 6 warmer in de volle zon. En dan heb je kans dat ze eigenlijk verbranden aan de struik. Wat kun je er tegen doen? Nou, we hebben dus, toen we het zagen, eigenlijk zondag, hebben we maandagmorgen eigenlijk gelijk ingegrepen. En hebben we een middel wat nog tot onze beschikking is. Het andere is er helaas niet meer, maar dit middel mogen we nog gebruiken. En dat heeft eigenlijk als werkzame stof calciumcarbonaat. En dat is eigenlijk een kalk. En eigenlijk is dat factor 45 voor de zon. Een soort zonnebrandcrème, maar dan voor de druif. Maar net als bij de menselijke huid, soms smerig genoeg, soms te weinig. Zekerheid is er niet. Dan gaat het in ieder geval beter. Of het 100% werkt, dat is altijd afhankelijk van hoe hoog is die UV-straling geweest, hoe lang, hoe warm. Er zijn een aantal factoren die dat beïnvloeden. Maar het helpt in ieder geval zeker een beetje. En wij hopen dat het voldoende is. Maar dat kan ik je pas vrijdag zeggen. En aardappelen die hebben flink te lijden onder de weersomstandigheden. De grond is droog, daardoor blijven de aardappels kleiner en slijten ze hard. Hittegolf na hittegolf, het doet de gewassen weinig goed. Heb je stress? Ja, we hebben wel stress. Ja, dit is een perceel van ruim 2 hectare groot. En hier gaan gewoon duizenden euro's per hectare moet hierbij. Ja. Dat is behoorlijk. Ja, dit perceel dat gaat ons 5000 euro kosten. Wat je nu al ongeveer kunt inschatten. Als je hier kijkt op deze zandgronden, dan zie je gewoon dat hij ontzettend droog is. Dat is gewoon, er zit geen water meer in. En als je hier die aardappelplant uitgraaft, dan zitten er wel een paar aardappels aan. Maar die zijn veel te klein. Dus die moeten nog heel veel doen. En je ziet met het loof wat er nu aan staat, het heeft weinig potentie meer. Dus het kan niet echt meer voor een goede opbrengst zorgen. En hier zal een hele slechte opbrengst onder dit perceel komen. En wat is slecht? Normaal ga je voor 50 ton per hectare. En hier ben je blij als er dadelijk 25, 30 ton per hectare uit gaat groeien. Ja, dat is duidelijk. Want het gewas moet groen blijven, zeg je. Maar als ik zo om me heen kijk, dan zie ik dat het een beetje gelig wordt ook. Ja, dit gewas, als je zo ziet, dat is gewoon nog maar 1/4 van wat het was. Eerst stond er zo'n hoog groen gewas, heel legaal. En je ziet door de verdamping, ja, als er geen water meer zit, dan gaat zo'n plant dood. En geen blad, heb je geen groei. Dat is de natuur. Johan en zijn team hebben meerdere velden. Dit veld bijvoorbeeld beregenen ze niet. Maar deze, een paar 100 meter verderop, wel. En dat is een keuze, want ze komen er gewoon niet aan toe. Omdat we qua verdamping het gewoon niet redden om overal op tijd te komen. En je ziet wel, als het zo droog is voor heel Europa, dat het wel gevolgen gaat krijgen voor de prijs van de aardappelen. Dat kan niet anders, want heel Europa zwicht onder die hitte. Maar ja, het is eenmaal de markt en de markt is de markt en het weer is het weer. En wat moet je nu met planten en bomen rond je eigen huis doen met deze tropische temperaturen? Deze boomkweker die geeft tips. In principe hebben die planten nergens problemen met. Nu praat ik wel over de grondsoort, zeg maar, hij in Zuid-Limburg onder remung. Veer zitten op een lus. De lusgrond wat veer hebben, die heeft een capillaire werking. Dus dat wil zeggen dat het grondwater, dat komt vanzelf naar boven. En dus is er voor de planten en bomen die in lus groeien water genoeg, ook al wordt er geen water gegeven. Maar als je dan toch water wil geven, doe het dan wel goed. Ik zie jullie zinnig te gaan sloven in de tuin zo. Ja, met die slang. Zij door alsjeblieft met oet. Ja. Je gaat eerst als ze vullen, kijken of water geven, kijk hoeveel geeft ze. Hoeveel liter geeft ze. Ja. Als je nu een emmer hebt van 10 liter, dan moet ik goed tellen hoeveel seconden tot het vol is. 28,
29, 30. Dus als je nu een boom water gaat geven, ja, dan tel ook gewoon als ze water in het geven is. Een beetje een volwassen boom, dan geeft ze daar ongeveer 30 liter water op een week. Voor mensen die niet willen tellen tijdens het water geven, heeft Alex een goede tip. Je kunt beter de grond zijknaad maken, als ik dat zo mag zeggen. Hè. Dat heeft meer effect dan elke avond met die slangs toe. Voor planten die niet in de volle lus staan, maar in een plantenbak, gelden andere regels. Zo'n bloembak die heet gewoon op een dag wie hui moest ze 5 liter geven. Met dit waren weer 5 liter, is echt zat.